Nieuwsradio. Spitsuur. Goed dat je er bent. Zometeen hoor je waarom positief opvoeden niet per se inhoudt dat je je kinderen ook steeds maar complimenten moet geven. En we beginnen in Amerika, want daar was het gisteren weer raak. This is an ABC News special report. We interrupt regularly scheduled programming to bring you breaking news out of Texas, where there has been a church shooting. Multiple people have been shot. But in dark times, and these are dark times, Americans do what they do best. We pull together. Ja, en dat was president Trump. Over de dader, hij schoot 26 mensen dood, verwondde nog eens 20 anderen. De man die gisteren het vuur opende in een kerk in Texas pleegde uiteindelijk zelfmoord, zegt de politie vandaag. En daarmee is het de zoveelste mass shooting in Amerika. En het worden er ook steeds meer. En dan is het aardig om even wat cijfers op een rij te hebben. Daily Telegraph zette vandaag wat cijfers op een rij. Bijvoorbeeld dit, tussen 2000 en 2010 zat er nog gemiddeld 162 dagen tussen een grote schietpartij. Afgelopen jaren nog maar 72. En ook zoiets opvallends. Je herinnert je vast vorige maand nog de schietpartij in Las Vegas. En op diezelfde dag vond ergens anders in Amerika ook een mass shooting, zoals het dan heet, plaats. En veel mensen die wijzen dan naar wapenbezit. Op een bevolking van 320 miljoen mensen zijn er zo'n 270 miljoen wapens. Dat is veel. We gaan erover doorpraten met Amerikadeskundige Diederik Brink. Ja, Diederik, deze cijfers, verbazen die jou nog eigenlijk? Ja, ze liegen er niet om. Sterker nog, na 2012, een vreselijke schietpartij in Sandy op basisschool Sandy Hook in Connecticut, zijn er 1520 mensen omgekomen door dit soort grote massa schietpartijen. Dus dat zijn nog alle doden, exclusief de mensen die in een gewone schietpartij of een ander misdrijf om het leven komen. Dit is alleen maar de massa schietpartijen. Meer dan 1500 mensen in de afgelopen 5 jaar. Ja. Dat is enorm. Ja. En dan denk je, daar ga je met elkaar over praten, daar ga je wat aan doen. En dat lukt maar niet. Hè? Waarom krijgen ze dat probleem in Amerika maar niet opgelost? Nou, dat komt eigenlijk omdat links en rechts in de Verenigde Staten volkomen langs elkaar heen praten. De mensen aan de rechterkant die zeggen, dit gaat helemaal niet over wapens. Dit gaat over een probleem in de geestelijke gezondheidszorg. Dat moeten we aanpakken. En het gaat erom dat er te weinig mensen een wapen hebben. Want de enige manier om een bad guy met een wapen te stoppen is een good guy met een wapen. Nou, de linkerkant die zegt, ja, hoor eens even, dit is al de zoveelste schietpartij. Er moeten nu ook regels gesteld worden om te zorgen dat je onderzoek doet naar wie een wapen mag krijgen. Dat je onderzoek doet naar grote magazijnen of bumpstocks, waarmee je nog veel sneller kan vuren. En omdat ze volkomen langs elkaar heen praten en eigenlijk het niet eens zijn over het feit dat of wapens echt het probleem zijn, merk je dat er ook een politieke oplossing echt heel ver te zoeken is. Ja, nou ja, dat blijkt dus wel. Laten we er even een paar hoofdrolspelers bij pakken in het debat. De eerste staat aan de linkerkant van het spectrum. En dat is congreslid Chris Murphy. If we really want to have a downward trajectory on the number of mass shootings or the number of gun deaths every single day, you've got to go far beyond just clarifying that people shouldn't have automatic weapons in this country. Ja, dit is dus een congreslid vorige maand na Las Vegas, waar meer dan 50 mensen omkwamen. Waarom is deze man belangrijk in het debat en wie is het? Dit is Chris Murphy. Hij is nu senator voor de staat Connecticut. En hij was in 2012 congreslid van het district waar Sandy Hook, die basisschool, staat, waar ook een massaschietpartij was. En dat is eigenlijk de eerste keer geweest dat Amerika echt heel serieus wat wilde doen aan de grote schietpartijen. Toen is er een voorstel geweest om te zorgen, laten we in ieder geval kijken of iedereen die een vergunning aanvraagt voor een wapen ook een achtergrondonderzoek kan doen. Dat als je bijvoorbeeld bij de psychiater loopt of je hebt thuis je vrouw en je kind al mishandeld, dat je bijvoorbeeld geen vergunning kunt krijgen. Nou, zelfs die maatregelen zijn er toen niet doorgekomen. En omdat het in zijn achtertuin, zeg maar, is gebeurd, heeft Chris Murphy, zeg maar, de mantel van crusader tegen het wapenbezit op zich genomen. Nou, dan is een andere hoofdrolspeler wel interessant. Dat is Tomi Lahren. Even luisteren, ook naar Las Vegas. I don't know about you, but I'm pretty sick and tired of hearing these liberal entertainers, many of whom have never bought, touched, or shot a firearm, lecture the rest of us on our Second Amendment rights. Pretty typical narrative from a group of people who will use any tragedy as a means to advance their war on guns, gun owners and the Constitution. Ja, dit is echt een heel ander geluid, een heel duidelijk geluid van de andere kant.
Ja, Tommy Lauren heeft is een commentator op Fox News. En wat zij in feite heel erg duidelijk zegt, en dat maakt heel erg duidelijk wat het rechtse politieke spectrum vindt, is: we hebben een grondwettelijk recht en je moet dus van onze wapens afblijven. En je moet dus ook niet komen aan verantwoordelijke mensen die op een hele normale manier met wapens omgaan. Je noemde net al het bedrag van honderden miljoenen wapens in de Verenigde Staten. Een heleboel mensen gaan er volgens haar op een respectvolle wijze mee om. Gebruiken het voor jagen, om zichzelf te beschermen, om hun vrijheid en veiligheid te waarborgen. Nou, dat zijn echt bijna heilige termen voor Amerikanen. Ja. Als je dat wil afnemen, kom je voor die mensen ook aan hun persoonlijke vrijheid en de manier waarop ze zelf geloven dat ze hun gezin ook moeten verdedigen. Ja. Dus het gaat ook heel diep voor die mensen. Ja, dat zit echt in de vezels. Ja. Dan is het extra lastig om tot elkaar te komen. Of zie jij toch dat er ergens een beweging is waardoor beide zonder het verlies van deze waarden toch dichter tot elkaar kunnen komen? Nee, dat zie ik eigenlijk niet gebeuren. En dat komt eigenlijk omdat in het Washington op dit moment eigenlijk compromis niet mogelijk is. Als na een vreselijke schietpartij op een basisschool waarin vele kinderen zijn gestorven, er een voorstel komt wat door 80% van de bevolking gesteund wordt, wat draait om alleen maar een achtergrondonderzoek waar nog geen wapen wordt ingenomen, maar je alleen gaat kijken of geestelijk gestoorde mensen niet aan een wapen kunnen komen. Als zo'n voorstel politiek al niet haalbaar is en wordt weggezet als een grote inperking van je vrijheid, dan kun je eigenlijk wel concluderen dat de politieke oplossing voorlopig nog steeds niet mogelijk is. Dankjewel, Amerikadeskundige Diederik Brink. Graag gedaan.